daarvoor dat een van mijn voorbegeerten het boek in het Nederlands schrijft. En alleen al daarom ben ik erg trots op. Het beheersen van de taal, dat blijkt uit het kunnen schrijven van een boek, is naar mijn idee de uiterste inspanning en het uiterste resultaat dat iemand die afkomstig is uit een totaal andere cultuur ten blijk geeft zich aan een nieuwe cultuur te willen aanpassen. En ik denk dat het boek misschien ook aan mevrouw Donk zou. Inderdaad met ergens kennis genomen van het ingezonden stuk in de NRC 2 weken geleden. En ik vind dat het stuk het grootste gedeelte van mijn collega's niet aangeeft. Er zijn natuurlijk altijd en overal een aantal rommelaars die over de hele wereld dat cultuur, zeker de asielcultuur, een slechte naam geven. Maar ik ben blij dat je zo pal hebt gestaan voor mij en daarmee ook voor mijn confrères en collega's. Wat mij zeer trof in jouw boek is de manier waarop je de onzekerheid en de verveling, de uitzichtloosheid van asielzoekers en vluchtelingen weet te schilderen. Dat is voor mensen die zich bezighouden met de rechtspositie, mensen die zich bezighouden met de begeleiding, mensen die zich bezighouden met de beoordeling van de positie van de asielzoekers. Van groot belang om iedere keer weer te realiseren in wat voor een situatie deze mensen noodgedwongen moeten verkeren. Ook al maak je de procedure kort, dan blijkt nog niet dat de overheid de procedure op juiste wijze kan afwikkelen, omdat er veel tijd voor nodig is om een goed beeld te krijgen en de juiste beslissing. Daarom is het ook heel goed te beseffen wat mensen op de wereldsteden allemaal moeten doormaken. Ik ben blij dat je mijn advies aanvaard hebt destijds, omdat ik al inzag het lokkertje van de toenmalige staatssecretaris van kom maar, je krijgt een voorwaardelijke vergunning tot verblijf, maar dan tellen de jaren die daar aan gegaan zijn, tellen niet mee. En als de situatie in het land van herkomst nog verbetert, dan kun je weer terug en nog afzien of dat een veilige tocht geweest zou zijn, is het zo dat je mensen berooft van al hun rechten. En die reden heeft tegen gezegd, doe het nou niet. Heb geduld, heb vertrouwen, het komt goed. En gelukkig is dat zo ook het geval geweest. En daarmee ben ik blij dat ik wil nog even een kleine passage voorlezen die mij trof. Dat is een passage waarin hij verzucht, in het diepste van ellende, want dat is volgens mij een heel groot startgat waar het al de goede kant op zou kunnen gaan, dan zeg je, mijn opa is dood, Aluzine is weg, met Ahmed heb ik geen contact meer sinds hij is opgenomen in een psychiatrische instelling en Femke heeft mij ingeruild. Dan denk ik weer aan mijn oma, mijn lieve oude oma. Onwillekeurig glijdt mijn hand naar mijn achterzak en waar ik de afscheidsbrief de tas. Hoe zou het nu met haar gaan? Als ik gebroken ben, krijg ik uit bed. Dit zijn, denk ik, momenten die in vele levens van asielzoekers passen.
En ik denk dat het ook heel goed is voor mensen die met asielzoekers omgaan, in alle geledingen, om zich dat te realiseren. Maar nogmaals, ik ben trots op u en ik wens u heel veel geluk in je verder leven.